Ja, in de studio nou Therese van der Schaaf en Freek van der Vee in het Kommersweg. Goeiemiddag. Goeie. Ja, je komt in we hebben hem uitnodigen omdat je hem Nijweek in Kommersweg, twee evenementen naast zit maar de Bloeiweken en de Energiemarkt merken. Wat hoort dat in? Allereerst de Bloeiweken van 8 mei 15 dus. Ja, van 8 februari tot en met 15 februari gaan we een Bloeiweek in Kommersweg en Vinkleester. Dat is een week vol met evenementen, dus elke dag er wel wat. En we gaan dat baseren op dwarsummes, op gezond eten, op beweging en op cultuur. Dus er is van alles te beleven. En dat we willen inspireren rekken door de bloeizones. De bloeizones, dat zijn plakken in de wereld waar ze heel lokkig binnen, waar ze zoener binnen dan normaal, waar ze ouder worden. Nou, dat vonden we interessant. Dus nu gaan we een mini bloeizone creëren van weken. En dat gaan we beleven. Wat is een punt dat je hem als Kommersweg dwang gaan om de echt zoener te worden? Wat wil je met de bevolking of de omjouwing? Nou, we willen meer bewegen. We zitten thuis een heel protten. En dat is net zoen van het lichaam. Ze nemen het ook wel naar roken. En dus we gaan bijvoorbeeld een Strava-app dat we samen als dwarf, dat we ook qua uitdagen van waar is de snelste. We gaan bijvoorbeeld een hele leuke bloeiweekend op de Snees op 15 februari. Dus dan gaan we 4 kilometer en 10 kilometer. En dat houden we dan echt bij. Dus dan wist echt precies hoe het dat ranhaast. En samen meerdere evenementen. Vorig jaar weer de eerste keer. Dit is de tweede keer. Hij heeft nog andere dingen echt tajekken in vergelijking met vorige keer. Nou, vorig jaar weer in mei. Dus toen gingen we mooier waar. Toen gingen we meer boetenactiviteiten op al verschillende plakken. Dit hier... toch gaan we het wet van, geven het liedster van. Liedster is net van, maar we gaan nog meer dingen dat op creativiteit. Dus we gaan heel veel workshops, van kaartenmeisje, kookworkshops. Dus het is nou wat creatiever. En Freek, de energiemerken, die is er ook takombieken. Ja, wij winnen af en toe om een energiemerk te organiseren. En wij hebben wel wat raakvlakken op het gebied van de bloeiweken. En zijn we van, dat is misschien mooi een activiteit maar ook kort te doen in het Rijdwarpen. Om de hele Rijdwarpen vol te zetten met dwarsummes en dwarsumbouw. En alles wat mij welzijn te maken had. En zo gaan we er wat bouwkoor gooit en een mooie inwendersmerken van organiseerd. Wat is er al te zien op de energiemerken? U zei het dwarsumbouw, maar binnen er meestal niet energieadviseur bijvoorbeeld? Ja, precies. Er zijn energiecoaches en adviseurs er aanwezig. De gemeente is er aanwezig. Wij zijn er zelf, die met onze coöperaties stand. Ik heb zelf een installatiebedrijf, dus wij staan er ook met het verdwarsummen van de wenningen. Hebben we nog wat mensen die vloerverwarming allemaal lezen, zonnepaneel. Er is nog een spreker, sprekers ben er op die jongens te zien en te volgen. Dus ja, het is eigenlijk heel divers. Ja. Wat is even kwaad het punt qua energie dat het in de toekomst brengt dat we minder energie broeken? Nou ja, het kabinet had het ook alweer omscherpen. Dus we moeten weer zonder gas. En dat is eigenlijk, daar maar op daar reden. En dat haalbaar is met onze energie, onze installaties in de wenningen. Dat op die manier invuld worden. En er is van alles te jaren Nijweek op de energiemerk. Ja. Weer en wanneer is het? De 12e, maar weer? Het is in het Rijdwarpen en wij beginnen om 4 uur en de jongens tot een uur is 9 en dan hopen we weer aan te sluiten. En om 4 uur middags dan komt de wethouder het hier in. Ja, en de bloeiweken, waar kunnen mensen informatie vinden en kan iedereen in ons komen met ze echt in Kommersweg of Vinkleester wengen? Nee, ja. Als je van boeten komt, maar ik zeker mij van. Informatie kun je vinden op Kommersweg-vinkleester.bloeit.frl en op de social media KF Bloeit. Dan kun je eens vinden. En waarom met mensen vooral ons komen bij de bloeiweken? Nou, het is hartstikke gezellig. Het is echt de meerskip. Vorig jaar zei iedereen van de sfeer wie zo goed, het wie zo gezellig. Van dit is hartstikke mooi. Dit moeten we vaker doen. Dus
Nou, voor heel vatbaar, dus nou al takken meer ingepland in dezelfde maand? Of nou, dat weten we nog net. Dat moeten we nog hebben. Maar ja, er komt zeker bij na editie. Nou, van 8 tot 15 februari is de Bloeiweek in Kommersweg en de Energiemarkt op 12 februari in de Treijdorpen van Kommersweg. Dank u wel, Therese en Frederik. Ja, nou graag. Graag in.